Je verwacht het net, maar on het wildpaad in Kalmersweg had Jitse Veenstra een bakkerij aan huis. Zo'n kwart is er ook een winkeltje bij kwam dat er zijn producten verkeerd. Ik het heel best. Ja, boven verwachting ook. Het is toch wat afwaarts, want we zitten hier wat taal gelegen, maar het gaat best. Ja. Jitse werkte trots de weekend in leerdienst als bakker en bakte in het weekend voor hemzelf. Nou, ik sta ook heel veel zaterdag ben ik hier en dan sta ik tussen te bakken. En daar heb ik het zoveel mogelijk gehouden die tijd. Ja, maar tot de weekend dan maak ik alles, ja. De bakkerij is voor de hobby, want Jitse hoeft daar net van te leven. En qua energiekosten ken het uit. Wij geen gas bij thuis, via de zonnepaneel, dus qua energie dan zeker net door in. Dit is Jitse zijn eigen recept, de zwergster koeken. En ze gaan als warme broodjes door de toonbank. Ik had ze toen in december bij kerstmarkt gewoon in Boenpost. En toen ik er samen voor, toen denk ik de winkel nog net, maar toen dacht ik, ik me niet als assortiment hoor. Maar ze rennen heel goed, dus ja.